Een hele goede middag. Het is inmiddels 4:15. Ik heb niet echt gevlogd vandaag. Nee, eigenlijk helemaal niks. Jullie zien me niet zo goed. Ik ben bij Dylan wakker geworden. We hebben super chill gedaan. Lekker rustig opstaan. Ik heb een ontbijtje gemaakt. En om 2:30 ben ik met de trein gegaan vanuit Almere. Nu is het 4:15. Ik moest met allerlei bussen en zo reizen. Net als afgelopen week. Hoe ik naar werk moest. Dus dat was even een dingetje. Nu ben ik aan het wachten op de bus naar mijn huis. Want de ene bus die kan niet opdagen. Dus ik ben nu even aan het wachten op de volgende bus. Die komt er wel aan. Dus dan ben ik lekker thuis. Thuis lekker wat eten. Want ik heb super veel honger. Dus ik ben nog niet echt begonnen vandaag. Maar gaat vanaf morgen gewoon weer beginnen. Niet heel veel. Het wordt niet heel spannend. Want ik moet gewoon van woensdag tot zaterdag werken. Maar ik probeer wel de leuke dingetjes gewoon even vast te leggen. Aankomend weekend is moederdag. Dan zie ik Dylan waarschijnlijk niet. Maar dan moeten we nog heel even kijken hoe en wat. Want hij moet gewoon de hele zondag werken. Dus dat heeft dan waarschijnlijk niet heel erg veel zin. Dus dat gaan we nog even kijken hoe en wat. Maar dat komt helemaal goed. Hier een lange opening van mijn nieuwe weekvlog. Ik zal straks nog even laten zien wat ik aan heb. Ik heb voor mij nog een pakketje van Ideal Sweden binnen. Ik heb een nieuwe samenwerking. Die komt er ook aankomende week binnen. Dus het is gewoon super leuk. Ja. En volgens mij komt er ook wel een nieuwe bus aan. Maar ik moet niet die bus hebben. I'm confusion. Nou, ik spreek jullie straks weer. Ik zit weer op mijn kamer. Ik heb even wat gegeten, want ik had heel erg honger. Ik heb even koffie gedronken. Nu heb ik al mijn spullen naar boven gebracht. Al mijn spullen een beetje uitgepakt en weet ik het allemaal. Maar ik wou nog even wat aan jullie laten zien. Want gisteren heb ik 2 tijdschriften gekocht. Ik dacht het is wel even leuk om te laten zien. Ik ben even bij de Mac Store geweest. In Almere heb ik even 3 dingetjes gehaald. Die wil ik even laten zien. En ik heb een superleuk boek besteld. Ik bestel nooit boeken. Niet echt mijn ding. Lezen. Maar dit vond ik heel interessant. Want als het goed is. Hopelijk. Als de wereld toelaat. Neem mijn ouders. Mij en Dylan, mijn broer. De hele gezin. Mee naar Ibiza. Super vet. In september. Eind september, begin oktober. En vorig jaar zouden we al gaan. Maar door corona konden we niet gaan. Dus hopelijk dit jaar wel. Dat zou heel erg fijn zijn. Ik ben ook heel erg overbelicht. Maar oké, we doen het heel even mee. Maar ik heb dus dit boek besteld. Van Lizzie van der Licht. En dit is, hoe heet die nou? Ibiza Stories. En ik hou van Lizzie van der Licht. Ik vind haar fantastisch. Haar kledingstijl vind ik fantastisch. Dus ik hou hier echt van. Dit boek is dus echt een boek over ins en outs van Ibiza. Tips, hotspots, verhalen. Zij komt er dus al heel haar leven. En het ziet er super leuk uit. Allemaal super mooie foto's. En ik heb zoveel zin om dit gewoon te lezen. I mean, als je alleen al dit ziet, dan denk je toch, dit is helemaal fantastisch. Dus dit boek heb ik besteld. Had ik al gepre-orderd een hele tijd geleden. En hij was nu binnengekomen. Mijn moeder heeft hem ook besteld. Want mijn ouders gaan bijna elk jaar naar Ibiza. Dus die wou hem ook graag hebben. Dus deze echt, ik denk dat het zeker een aanrader is. Mijn ouders hadden er al doorheen gebladerd. En die zeiden al, oh dit is leuk. Oh mijn god, dit plekje ken ik nog niet, weet je. Dus dat is gewoon echt heel erg leuk. Dus ik ben heel erg excited om dit te gaan lezen. En ik moet mezelf eigenlijk ook gewoon gaan voornemen om wat meer te gaan lezen. Want dat doe ik gewoon niet. Maar het is wel gewoon super chill. Dan heb ik gisteren in Almere de Glamour gehaald. Die heb ik gisteravond al lekker gelezen toen ik op bed lag. Samen met Dylan. Toen was Dylan een boek aan het lezen en ik was dit lekker aan het lezen. Maar eigenlijk is dat zo chill om gewoon lekker even te lezen voordat je gaat slapen. En ik heb de British Vogue gekocht. Met Kate Moss op de voorkant. Voor de mensen die het niet weten, ik heb een tijdschriftenverslaving. En al helemaal de Vogue. Als ik een Vogue zie uit het buitenland, wil ik hem meteen hebben. Ik vind het zo'n vet tijdschrift. Zo mooi. Zo, ja, alles gewoon daaraan vind ik vet. Dus ik zag deze British liggen. En toen dacht ik, ja, moet ik hebben. Verder hadden ze geen andere. Heel vaak hebben ze er ook wel in een bepaald winkel in Almere. Ook nog wel die van Parijs of hè. Maar die was de enige. In de Nederlandse Vogue heb ik al abonnement op. Dus die heb ik al.
Maar, oh, I love it. Ik kan niet wachten om hier lekker doorheen te bladeren. En dan nog bij de Mac Store heb ik wat gehaald. Ik had weer even wat nodig, want hè, ik werk weer in de winkel. Dus ik wou weer even wimpers hebben. Want ik vind deze wimpers altijd heel erg. Het zijn meerdere die ik van MAC heel chill vind. Dit is de 88 Stunner Lash. En deze vind ik heel chill. Ze zijn er, maar niet te veel. Dus dat vind ik heel chill. Die heb ik 2 keer. En ik heb de nieuwe Powder Kiss Lipstick in de kleur Teddy 2.0 gekocht. Dit is eigenlijk een beetje de... Even kijken hoor. De Powder Kiss versie van de normale Velvet Teddy. Hij is ook ietsjes lichter volgens mij. Maar ik had hem nog nooit in het echt gezien. Ik had hem gisteren al wel even opgedaan, even heel lichtjes. Maar dit is hem. Heel mooi kleurtje. Ik zal hem ook even op mijn hand laten zien. En wat ik zo fijn vind aan de Powder Kiss lipsticks, ze zijn gewoon heel zacht, heel erg moisturizing. Maar ze hebben wel de matte look. Dus dit is de kleur Teddy 2.0. Dus ben je nog op zoek naar een mooie nude kleur, beetje roze-bruin tint, dan is dit een hele mooie. Ik ga deze denk ik ook heel veel dragen. Ga ik morgen gelijk even lekker opdoen. Dus dat is wat ik heb gehaald in Almere. Ik ben nu dus al mijn spullen even uitpakken, even ordenen. Mijn kamer een beetje ordenen. Ga morgen even mee verder. Ik heb heel veel afval wat ik moet opruimen. En ik ga even een wasje draaien. Want ik heb zoveel was, dat is niet te doen. Dus ja, weet je, het moet gewoon gebeuren. Dan is het nu al 5 uur en denk ik dat mijn moeder er rond 5:30 is. Ik denk dat we dan samen gaan koken. Vanavond ga ik mijn vlog editen. Want die wil ik morgen online hebben. Dus die ga ik even bewerken. En even kijken wat voor content ik morgen ga maken. Want ik moet even content hebben voor 4 dagen ongeveer. Omdat ik natuurlijk van woensdag tot zaterdag ga werken. Ik twijfel even of ik zaterdag moet werken. Volgens mij wel. Maar we gaan het even zien. Ik moet zaterdag gewoon werken. Dus van woensdag tot zaterdag werk ik. Dus ik moet even content hebben voor al die dagen. Dus, maar dat komt wel goed. Volgens mij rijden dan alle treinen gewoon weer normaal. Dus dat is super fijn. Kan ik waarderen. Ik moet even een maskertje opdoen of zo vanavond. Want echt, mijn buisjes zijn drama. Dus ja, ik heb jullie even bijgeluld. Ik ga even een wasje draaien. Dan straks koken. Ik doe even een chill outfit aan. En ja, dat. Ik heb vandaag echt niet veel gedaan. Maar niet uit. Ik ben vrij. Ik had niet echt speciale samenwerking die ik moest posten. Moest maken nu. Dus dat niet. Morgen wil ik wel even foto's maken. Want ik moet nog wel voor Ideal Sweden een foto maken. Voor MS Modo moet ik nog even wat content maken. Dus ik hoop eigenlijk dat morgen wel een beetje droog is. Dat ik dat nog kan doen. Maar we gaan het gewoon even zien. Dus ja. We shall see. Hele goede morgen. Het is vandaag dinsdag. En ik ben al eventjes wakker. Ik heb lekker beneden even koffie gedronken. Even gewoon dat soort dingen. Nu ga ik mij klaarmaken voor de dag. En de dingen doen die ik moet doen vandaag. Video heb ik in de upload gezet gisteravond. Die vandaag online moet. Dus dat is echt super chill. Ik ben nu even mijn outfit aan het klaarleggen. Want ik moet even een foto voor MS mode maken. Maar ik moet sowieso heel veel content maken voor vandaag. Zodat ik even een voorraadje heb. Want vanaf morgen moet ik weer werken. Tot met zaterdag. Dus ik vind het altijd wel lekker om dan even een voorraadje te hebben. Dus daar ben ik nu even mee bezig om dat allemaal uit te zoeken. En ja. Dat eigenlijk. En ik ga even lekker douchen. Ik ga mijn haar niet wassen. Ik denk dat ik het straks even ga invlechten. Daar heb ik wel zin in. En, want ik wil even wachten tot en met morgenavond om mijn haar te wassen. Zodat ik het niet elke keer weer heel snel was. Want vorige week heb ik het heel snel achter elkaar steeds gewassen. En daar heb ik niet zo heel veel zin in. Dus daar ga ik even mee wachten. Dus ik ga denk ik even lekker invlechten. En nou ja, die content even maken. En ik denk dat ik ook even gelijk een stofzuiger straks pak. Want voor de content moet ik even mijn kamer verschuiven. Maar dan kan ik gelijk even de stofzuiger er doorheen halen. Dan heb ik dat ook maar weer gedaan. Eventjes lekker douchen. Hallo. Ik had me al aangekleed. Maar ik bedacht me opeens.
dat ik nog voor MAC een post moet maken voor de Love Me Liquid Lipsticks. Heel pretty. En dat ik die nu mag plaatsen. Dus dat is gewoon heel erg fijn. Dus ik dacht, ik ga gewoon gelijk die look maken. Dan doe ik even wat zwarts aan. En dan maak ik even een mooie selfie en blablabla. Bla bla. Dan heb ik die look er maar op. Dan hou ik mijn rode lippen eraf. Doe ik even een goede nude erop. En dan ga ik verder voor de MS-foto's. Zoals je hoort, regent het ziek hard. Het is echt niet normaal. Het waait ook echt alsof het stormt. Vannacht ook echt. Het was zo heftig. Dus dat is jammer. Ik ga ook echt niet naar buiten vandaag. Maar ja, nou ja, dat in ieder geval. Goedemiddag. Dus ik dacht, ik ga even snel die foto voor MAC maken. Dan heb ik die ook gewoon gedaan. En dat is natuurlijk gewoon weer een foto extra voor deze week. Ik moet alleen even kijken hoe ik hem dan in mijn feed ga plaatsen. Maar dat komt helemaal goed. Dus ja, dat ik moet alleen even mijn haar dan even een soort van normaal doen. In hoeverre dat nog kan. Nou, ik ben echt heel benieuwd. Ik heb welke ga ik opdoen? Eve Effortless. De normale Love Me Lipsticks hebben ook deze kleur in de collectie. En nu ook in een liquid lip color. Maar dit is echt zo'n goede rood. I love it. Ik heb al Lip Pencil Cherry heb ik al op. Dus deze gaat er even overheen. En dan selfie maken. Oké, volgens mij is het gelukt met de foto van voor MAC. Dus dat is helemaal top. Ik heb nu deze jurk aan van MS mode die ik op de foto ga zetten. Maar ik ga eerst zo even mijn lunch klaarmaken. Ik ga een lekkere acai, hoe iedereen het ook uitspreekt, bol maken. Heb ik heel erg veel zin in. Lekker, gewoon gezond, vullend, fris, helemaal zin in. Oh, dit weer. Als je dus ook op zolder slaapt, hoor je dit dus ook echt mega extreem. Verder, als ik dat heb gedaan, foto maken, bla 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 bla. Ik herhaal met dezelfde 10 keer, gaan we niet meer doen. Maar die lunch is wel super lekker, heel veel zin in, moet ik echt weer vaker gaan eten. Ik moet een Vinted pakketje klaarmaken, maar omdat ik elke keer moest werken, kon ik het niet opsturen. Vandaag is de allerlaatste dag dat ik hem mag opsturen, dus ik hoop dat mijn moeder mee wil rijden vanmiddag. Want ik ga niet fietsen. En volgens mij moet mijn moeder sowieso nog boodschappen doen. Dus dan komt dat helemaal goed uit. Ik moet deze even meenemen. Oh, en ik laat jullie even een tas zien. Oh my god, hoe leuk is deze? Mijn moeder heeft deze gemaakt. Ze had hem ook al in het roze gemaakt. Een week of 2 weken geleden. En nu heeft ze ook de blauwe. En ik vind hem zo vet. Ik vind hem helemaal fantastisch. Deze zomer ga ik deze tas helemaal verslinden. En je kan er wel gewoon je portemonnee in, want mijn portemonnee is best wel groot. Verder hoef je er geen kleine dingen in te doen. Maar hij is zo tof, hij is zo tof. Dus ja, verder heb ik nog mijn blauwe panty van Swedish Stockings aan. En mijn Balenciaga sneakers. Ik weet niet of jullie dat goed konden zien. Maar dat is de fit. En ja, ik ga lunchen. Ik ben weer op dezelfde plek. Oh, mijn rug. Ik heb net mijn make-up penselen gewassen. Om ze morgen weer in mijn make-up belt te doen naar werk. En het moest sowieso gebeuren. Ook mijn eigen penselen. Gewoon echt, of ik doe het veel te weinig. Het is zo erg. Niet mijn werkkwasten overigens, maar wel mijn eigen kwasten. Het is zo erg dat ik het niet doe. Maar ja, weet je, het gebeurt. Ik heb weer wat anders aan. Dit jurkje van Naked, die jullie in mijn vorige week vlog konden zien. Dit paarse, ja wat is het? Een soort van Spencer trui, eigenlijk een trui zonder mouwen. Van Baum und Vechtkarten. Nou ja, verder heb ik mijn blauwe panty van Swedish Stockings aan. En Nike's van, ja gewoon simpele witte Nike's. Ik heb dit nu gedaan. Mijn moeder is rond 2:30 ongeveer thuis. Dan breng ik even een brief weg van werk die ik moet, op de post moet doen. Dan ook een pakketje voor Vinted. Vandaag is de laatste dag dat het kan. Dus die stuur ik even op. Ik hoop stiekem dat er tijd over is. En dat mama een foto van me kan maken. Maar ik moet even kijken. Want ik had een heel leuk idee in de bloemenwinkel hier in het dorp.
Some ideas, yes. Oh, maar mijn rug, jongens. Maar ik ga even voor dat pakketje klaarmaken. Even die brief tekenen die ik op de post moet doen. En ja. Dat verder. Ik heb een aantal foto's gemaakt. Ik weet niet of ik echt genoeg foto's heb. Vanavond komen Crocs binnen. Jullie weten dat ik Crocs draag. Ik heb een 2 paar platform Crocs. Van 1 het zwart en 1 het echt fuchsia roze. Maar ik heb nu gewoon de normale, gewoon de platte Crocs gehaald. In het zilver glitter of grijs glitter. Via Zalando. Ik ben helemaal fan. Dus die komen vanavond binnen. Ik ben heel erg benieuwd. I love it. Ik kan niet wachten om dat te dragen deze zomer. En lente en met sokken en panties en boeien. Love it. Dus dat... Ik ben echt gewoon 3 kwartier bezig geweest met mijn penselen wassen. Echt een shock. Ik ben echt weer veel te veel gewoon aan het lullen en te weinig aan het laten zien. Maar ja, het gebeurt. Het gebeurt. Zo, ik zit in de auto in de parkeergarage in de Albert Heijn. Want ik heb mijn dingen weggebracht, vindt het pakketje en brief. Nu is mama boodschappen doen boven. Ik had toch statief meegenomen van misschien een fotootje maken hier in de parkeergarage. Maar het is heel druk ook. En toch niet helemaal mijn vibe. In de winter vind ik het wel heel leuk. Maar nu voor de zomer en lente niet echt super leuk. Dus ja, ik dacht dan doe ik het maar gewoon niet. Het is alleen irritant. In een parkeergarage heb je geen internet. Want je zit in een parkeergarage. Dus ik kan ook niet echt op mijn telefoon kijken of zo. Dus ik dacht ga lekker tegen jullie lullen. Het is niet een hele spannende week mensen. Want morgen moet ik gewoon weer werken. Ik ben gewoon dingen aan het doen. Dus het is niet een mega spannende week. Wel heb ik echt zin in mijn Crocs die straks binnenkomen. Heb ik waarschijnlijk een nieuwe samenwerking. Wat ik heel erg leuk vind. En 2 nieuwe trouwens. Eentje heb ik al product voor uitgekozen. Dus die zullen ook wel deze week binnenkomen ofzo. Dus ik ben echt heel erg enthousiast dat er steeds, nog steeds gewoon samenwerkingen binnenstromen. Dat vind ik zo leuk en zo fijn. En ik doe er ook echt heel erg mijn best voor. Dus dat vind ik ook gewoon, dat het ook gezien wordt, zeg maar. Dat vind ik gewoon echt super tof. Verder, straks moet ik even kijken wat we gaan eten. Mama die had het over pizza of zo. Zelfgemaakte pizza, denk ik. Of HelloFresh koken. Ja, we gaan het zien. Ik weet niet wat HelloFresh gerecht is, dus... I don't know. Ik moet ook ineens plassen, terwijl ik net ook al heb geplast. Ik heb niet zo heel veel gedronken vandaag, maar oké. Okay. Goed verhaal, Sasha. Yeah. Laat ik anders even een muziekje opzetten voor mezelf. Weet je, je moet wel even wat te doen hebben, hè? Dat is... Er zitten ook lekker mensen te kijken hier in de parkeergarage. I love it. En ik hoop wel... Ah, ik moet echt ineens heel erg passen. Gewoon ineens. Dat is kut. Oh, oké, okay. Nou, ik ga wachten op mama. En dan naar huis en dan plassen. Oh, ben ik rood. Oh, ik heb lekker gedoucht. Haar gewassen toch maar vandaag gedaan. Want ik had heel erg hoofdpijn. Dus ik moet ook eigenlijk even mijn bril opzetten. Dat doe ik gelijk, want die ligt toch naast me. Ik had een beetje hoofdpijn. En zo'n strakke staart. En ik dacht, als ik nu al hoofdpijn heb. En morgen ook nog. Een strakke staart indoe de hele dag. Of knot, of wat ik ook in ga doen. Dan ga ik helemaal dood. Dus ik dacht, dat gaan we niet doen. Ik dacht, ik ga het dan gewoon nu maar wassen. En... Heel misschien nog voordat ik ga slapen even krullen. Maar misschien lijkt het ook wel zo. Ik heb geen idee. Ik heb mijn kleding klaargelegd voor morgen alvast. Morgen regent het waarschijnlijk weer heel hard. Net als de rest van vandaag. Dus ik ga weer met de bus naar het station. En neem een trein eerder. En dan ben ik ook eerder op werk. En doe ik mijn make-up gewoon lekker op werk. Zodat ik niet nog extra vroeg op moet. En
ja, dat is gewoon chiller. Dus ik doe gewoon morgen make-up op werk. Dus vanavond pak ik ook even mijn make-ups bij elkaar. En vandaag eten gehaald voor werk. Dat heeft mijn moeder gedaan, terwijl ik in de auto zat te wachten, wat jullie zagen. Dus dat moet ik dan allemaal even pakken. Mijn zelen zijn lekker schoon, dus die ga ik dan weer in mijn bel doen. Oh, ik ben helemaal prepared. Mijn crocs zijn binnen volgens mij, die staan beneden, maar ik moest eerst even mijn haar feunen. Want het is vandaag 4 mei, dodenherdenking. Dus om 8 uur wil ik wel even beneden gewoon op de bank zitten, zodat ik gewoon stil kan zijn. Ik vind het gewoon wel heel erg belangrijk om dat te doen. Morgen is bevrijdingsdag, dan is gewoon de stad open, winkels open, dus ik ben gewoon lekker aan het werk. En voor mij is het 1 keer in de 5 jaar is volgens mij dat je vrij bent op 5 mei, dacht ik. Dus ik ga zo lekker beneden zitten. De crocs laat ik dan vanavond of morgen. Moet ik even kijken wanneer ik die laat zien. Want nu zijn er... Als ik nu nog van mij van moeder heeft bezoek of zo. Dus dat. En die blauwe tas die ik jullie al liet zien, heb ik vandaag gedeeld op Instagram. En de roze. We hebben ook nog een peach kleurtje en een mint kleurtje. Ik ga vandaag even nieuw garen van die tassen bestellen, zo. Zodat we eventueel kunnen verkopen op de Instagram van Stas Looks, de label. Want ik kreeg al super veel leuke reacties. Ik had wel iemand die zei van hoe duur is die. En verder niet van ik wil hem nu per se kopen, maar meer gewoon geïnteresseerd. Dus, oh, zo leuk. Ik ben daar helemaal excited nu over. Ja, ik heb weer echt, ben weer echt dom aan het lullen. Sorry voor deze niet hele spannende vlog. Maar weet je, dit is ook mijn leven. Dit is ook mijn ding. Doe ik ook gewoon. En nu lekker naar beneden. En mijn crocs bekijken. Ik ben zo benieuwd. Lekker zonnetje ook. Ja, dag. Eerste moment van deze dag dat er überhaupt een zon is. Dus, hè? Oh, weer zo'n goede engel. Net als vorige vlog in dezelfde trui. Maar... Zalando is binnen, dus mijn crocs. Oh, wat ga ik veel haat hierop krijgen. En ik ga er zo goed op. Ik ben echt letterlijk de eerste persoon die tegen je zou zeggen... Doe alsjeblieft waar jij gelukkig van wordt. Laat je niet leiden door wat anderen vinden of denken of... Doe echt alsjeblieft wat jij leuk vindt. Want daar word je je leven zoveel gelukkiger van. Nu weten jullie dat ik gewoon sowieso heel erg mijn eigen stijl heb. Me heel erg laat inspireren door Scandinavië. Een beetje die heel veel kleur, heel veel printjes en gezelligheid. En nu ben ik al een jaar echt fan van crocs. En heb ik die... Nou ja, ja, die roze heb ik nu bijna een jaar, denk ik. En die zwarte heb ik toen later gekocht. En nu heb ik nog een paar. En dit is met glitters. En ik dacht dus dat er een beetje glitters gewoon in zaten. Maar het is dus echt full-on glitter. En ik ga hier goed op. I mean... Oh, ze zijn zo fantastisch. Kijk dan. Het is gewoon helemaal full on glitter realness. Ik vind ze zo... Het loopt ook gewoon zo lekker. Dat vind ik gewoon zo chill. Je trekt ze gewoon lekker aan en het zit goed. En ik draag altijd het bandje erop. Maar het zit lekker. Het zit goed voor de mensen die wel nieuwsgierig zijn... ik heb altijd maat 42 in schoenen en in crocs heb ik maat 42-43. Ze hebben altijd dubbele maten bij crocs. En ik heb maat 42-43, dus begin met je eigen schoenmaat en dan eentje hoger. Maar echt, ze zijn zo fantastisch. Wacht, met de flits van mijn telefoon ga ik er even op. Even serieus, dit is toch echt... Oh, ik ga hier zo goed op. Ik moest zo lachen. Ik stuurde een foto naar Dylan. Dus hij zegt echt, mijn god, puntje, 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 lachpoppetjes. Ja, echt, ik snap dat zoveel mensen dit lelijk vinden. Maar kom op.
Ik bedoel maar. Het zit gewoon zo lekker. En ik vind het ook gewoon echt wel een... lekker een middelvinger naar de mode-industrie. Of nou ja, dat ook weer niet. Maar lekker een middelvinger naar mensen die dit haten. En die altijd maar standaard en basic zijn. En ja, ik lof dit gewoon. Ik kan er langer over praten of langer gek doen. Maar het is gewoon echt fantastisch. Ik heb ze dus via Zalando besteld. Want deze had ik al eerder op het oog. Maar die waren niet meer op de Crocs website. Oh, ik kan echt er uren naar kijken. Maar dit... Wacht, let me show you. Ik bedoel maar dit is toch helemaal fantastisch. Kijk ze glitteren. Ja, ik ga hier gewoon helemaal goed op. Ja, het spijt me. Ik ga ze rocken. Ik heb nu al zin. Deze week en volgende week moet ik nog werken. En dan in de week van de 17e tot de 23e of zo van mei heb ik een weekje vakantie. En dan zijn mijn ouders op Ameland en ik ga er ook nog een aantal dagen heen. En dan ga ik zo zo shine op deze Crocs. Oh, ja. Kijk maar, gelukkig zijn, hè? Oh, ja, fantastisch. En ik vind het zo leuk dat je het ook steeds meer ziet. Zoals Justin Bieber heeft gewoon samenwerkingen met ze. En ik ga er zo goed op. Gewoon lekker, lekker anders. Love it. Nu ga ik lekker nog boek lezen. Verder in het boek van Ibiza. Ik ben net begonnen gisteravond. En ik ga nog een paar bladzijden lezen. Vond ik wel heel erg chill. Morgen heel vroeg op. Maar zoals ik al had verteld, make-up op werk doen. Dus ik heb al mijn make-up en alles ingepakt. En ik heb alles gewoon klaar. Dus ik ben helemaal ready om morgen lekker te beginnen met mijn werkweek. Ik heb er gewoon zin in. Ja. Gewoon hoe je moet. Dus dat is helemaal top. En ik ga nog even 10 minuten naar mijn glitterende Crocs kijken. Oh, het is vandaag woensdag en het is nu 7:45 of zo, gok ik. Ik ben alweer een hele tijd thuis. Ik heb even gegeten. Ik had even snel wat in de airfryer gegooid, want mijn ouders die zijn caravan naar mijn oma brengen. Dus vandaar dat ik even snel wat moest eten. Ik heb eventjes... net een telefoontje gehad. En ik heb deze jurk binnengekregen van Naked. Ik had met mijn eigen kortingscode had ik iets besteld. En ik zag deze en ik vond deze echt fantastisch. En met mijn kortingscode die ik had, die kan je op Instagram vinden. Dus volg me zeker op Instagram. Wil je dat soort dingen vaker zien? Als stel ik heb weer een keer een samenwerking met Naked, dan kan je die zien. Maar ik heb deze blousejurk besteld. Hij is heel lang. En met een pofmouw. En ik vind hem heel mooi. Qua kleur ook heel mooi. Ik ben de laatste tijd echt wel wat meer van het blauw ook. Dus dit is echt fantastisch. Dus die gaat bij de collectie. Nu ga ik lekker naar beneden koffie drinken. Gewoon een beetje chillen vanavond. Morgen hoef ik niet heel vroeg op. Want ik heb een koopavond. Ik moet werken. Dus ik begin van 1 tot 8. Dus ja, helemaal prima. Dus ja, dat dacht ik, neem jullie wel even nog mee. Ondertussen heb ik lekker YouTube video's aanstaan. Doe ik nu even een lekker chill pakje aan. Zin in wel, even zo'n lekkere chill trui, weet je wel. Gewoon even lekker, heel lekker, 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 lekker. Outfits voor morgen heb ik ook al klaar liggen, dus dat is top. Pizza op mijn fokken. Good morning, deze donderdag. Ik heb mij klaargemaakt qua make-up en zo voor MAC. We hebben vandaag een team day en dat houdt in. Iemand heeft een look ontworpen voor een bepaalde collectie. Voor nu de Love Me Liquid Lipsticks die uitkomen vandaag. Is er een hele team day bedacht en meestal is er elke donderdag, ongeveer elke donderdag, een team day. Dus dan moeten wij allemaal van MAC die aan het werk zijn die dag de look creëren op ons hoofd. En vandaag is deze look. Ik vind hem wel heel tof. Eerst dacht ik weet het niet, maar ik vind hem nu wel heel vet. Met echt dat zwart en dan die rode liner. En ik vind het wel een vibeje. Verder heb ik dus deze baret op. Heb ik deze blouse van H&M aan. Waarom zie je op zwart altijd alles? Deze jurk van Monki, die is heel erg lang. Voor nu nog lekker mijn Crocs aan. Meer gewoon omdat het chill is.
En ik doe denk ik mijn Dr. Martens eronder. Gewoon een chill lookje. Dus dit is de make-up. En ik ga denk ik om 11 uur met de trein. Dan ben ik om 11:50 in Apeldoorn. Dan kan ik gewoon op werk heel even lunchen. Want anders heb ik daar niet, geen tijd meer voor. Dus ik denk dat ik dat doe. En het is echt 9:30 nu. Dus ik heb nu een uur om te ontbijten. En weet ik het allemaal. En dan moet ik weg. Dus dat is helemaal prima. Dus ik denk dat ik dat lekker ga doen. En dan gaan we werken. Lekker koopavondje. En ik heb een goede moed. Ik heb er zin in. Dus komt helemaal goed, hè? Weet je wel? Ja. Ik zal even de afbeelding van het teamdeel laten zien. Dat is wel grappig. Had ik daar een screenshot van. Ja, kijk. Dit is de teamdeel. Dus eigenlijk moet er ook nog een rode lip bij. Maar ja, we moeten mondmasker op. Dus dat heeft helemaal geen zin. Dus dit is de ooglook. En de look is gemaakt door Vera. En ja, helemaal nice. Helemaal leuk. En ik had opeens een ziek traanoog. Nu valt het op zich wel weer mee. Maar echt, ik moest wat pakken. En ik bukte. En ik voelde gewoon heel die tranen over mijn gezicht lopen. Niet heel fijn, maar ja. Ik ga lekker ontbijten. Ik ga daarna lekker werken. Ik denk dat jullie mij bijvoorbeeld morgenavond, vrijdagavond weer zien. Want ik ben vanavond laat thuis. En morgen moet ik weer heel vroeg beginnen. Dus dan denk ik niet dat ik in staat ben om jullie even lekker bij te praten. Dus dan zien jullie denk ik mij morgenavond. Oh my god, ik lijk wel een panda. Waarom kan je niet gewoon... Oh, oké. Ik lijk echt een panda, maar ik heb, kijk wat even goed licht, een smoky eye op. Alleen hij is al bijna weg, door de hele dag te dragen. Maar ik dacht, ik ga even tegen jullie praten, het is zaterdag. Ik heb weekend, ik ben gesloopt. Het is echt wel in een positieve manier hoor, maar echt mijn benen, ze zijn het zo niet meer gewend. Vorige week zaterdag was ik ook zo gesloopt. Toen was ik bij Deel. En ik viel zo snel in slaap. En toen ik ook eenmaal geslapen had, was ik helemaal cool. Ga ik vanavond denk ik ook hebben. En morgen is het moederdag. Ik ben nu niet bij Dylan, want Dylan moet morgen werken. Dus ik ben voor moederdag morgen ochtend en middag ben ik lekker hier. Dan ga ik rond 4 uur denk ik met de trein naar Almere. Dan ga ik daar avond eten. Dat ik ook nog even bij mijn schoonmoeder ben. En natuurlijk gewoon de rest. En want dat vind ik toch ook wel heel gezellig om dan ook nog even bij de familie van Deel te zijn. Dus dan ga ik daar eten. En dan blijf ik natuurlijk bij Deel slapen. En dan ga ik maandagochtend weer naar huis. Dus, want ik kan gewoon verder gratis reizen. Dus dat is helemaal prima. En dan, dus ik denk, ja, waarom zou ik er niet heen gaan? Ik ga make-up eraf halen. Dit moet eraf. Het is echt... Lekker chill kleding aan, trui, weet ik het allemaal. Ik heb ook, die ga ik zo even laten zien. Als ik mijn make-up er en alles af heb gehaald. Ik heb van een superleuk merkje een nieuwe telefoonhoesje gekregen. Hier alvast een sneak peek. Dus ik ga jullie daar zo wat meer over vertellen en laten zien. En het is gewoon een samenwerking voor Instagram, maar ik vind het toch leuk om even aan jullie te laten zien. Ook heb ik wat bij de H&M besteld. Dat ga ik ook even laten zien. Niet heel spannend, maar toch heel leuk. Dus dat ga ik dan gewoon even doen. Ik ga eerst dit eraf halen. Maquillage. Oh, mijn hoofd is zo rood. Oh my god. Ik doe heel even mijn bril op en maak hem schoon. Oh, ik moest net zo lachen. Ik kijk The Handmaid's Tale, de serie, op Videoland. En ik had al 3 seizoenen gezien. En nu was er het 4e seizoen uitgekomen. Vorige week vrijdag. Ik dacht, oh yes, weet je wel, chill. Gelijk heel seizoen, binge-watchen. Nou ja, dat is dus niet het geval. Eerste week kwamen er 2 afleveringen online en daarna elke week 1. Vet irritant, maar oké. Het blijft een goede serie, dus je blijft kijken. Maar, die 3e aflevering is zo intens. Ik had hem gisteravond gekeken toen ik in bed lag. En ik kon gewoon bijna niet slapen. Ik moest gewoon letterlijk TikTok kijken om te kunnen slapen. Het was echt verschrikkelijk. En ik vertelde dat dus op werk vandaag. En een collega die stuurt net letterlijk via Instagram DM
Oh my god, ik kan het niet meer aan. Ik durf niet meer te kijken. Dus ik zeg, ja, intens, hè. Het is echt heel heftig, maar het blijft zo'n goede serie. Heb je de Handmaid's Tale nog niet gezien? Ga het zeker kijken. Even kijken, ik wil even die hoesjes laten zien. Ik had ze uiteraard weer nog niet klaargelegd. Ik heb ze heel even hierin zitten. Maar, superleuk. Het merkje... Het zit heel even in de knoop. Het merkje Burga. Die hebben mij benaderd van... Wil je vier telefoonhoesjes uitzoeken voor samenwerking op Instagram? Bla bla bla. En ik las het en ik was meteen verkocht. Superleuke prints, maar ze zijn ook extra stevig. Het spreekt mij aan, want ik ben heel onhandig. Dus daarom vind ik deze extra leuk. Dus ze hebben een superleuk model... Maar ze zijn ook nog eens extra stevig. Deze had ik dus al om mijn telefoon heen. Dit is dan nummer 1. Maar het heeft dus helemaal zo'n bumperrand. Oh. Helemaal zo'n bumperrand. Waardoor die gewoon heel stevig is. Maar er wel leuk uitziet. Heel vaak heb je wel stevige hoesjes. Maar die zien er niet uit. Maar dit is super leuk qua print. Qua alles. En het is heel stevig. Dus ik ben zo enthousiast. Ze komen in van die hele mooie fluwelen zakjes. Waarvan ik echt helemaal verbaasd was. Maar super chill. Super leuk. Stel je gaat op vakantie en je wil meerdere hoesjes meenemen. Want je hebt meerdere outfits. Bla bla bla. Dan kan je ze dus gewoon in deze hoesjes meenemen. Waardoor ze ook niet beschadigen. En waar ik aan meteen moest denken. Je hebt ook gelijk een zonnebrilhoesje. Hoe handig. Dus nummer 1 is deze super leuke lichtroze. Met kerstjes. Ik vind dit helemaal geweldig. Dat is nummer 1. Nummer 2. Ik heb geen idee welke is. Hè? Dus ik ben even weer... Ik heb ze al wel gezien. Daar niet van. Dan heb ik deze superleuke met sinaasappels. Kijk hoe gezellig. Kijk hoe zomers ook. Ik zie dit al helemaal voor me. Ik ga dit jaar... Als het goed is, als het allemaal mee zit met het hele gezin, gaan we naar Ibiza. Mijn ouders nemen ons mee. En dan is dit toch een fantastisch hoesje. Heb je helemaal een leuke witte jurk aan. En dan deze erbij. Ik vind dit helemaal gezellig. Hoe leuk is dit? En dus ook weer die stevige rand. Waardoor die dus gewoon echt super goed beschermt. Dus ik ben echt heel enthousiast. Wil je er meer over zien? 30... mei komt de post en stories voor deze online, voor deze hoesjes. Dus houd het in de gaten. De vlog is dus wat eerder, maar voor de Instagram samenwerking komt het de 30e online. Dan deze. Oh, ik vind deze zo schattig. Hij is pastelpaars met allemaal leuke bloemetjes. Hoe leuk is deze? Nou ja, het is precies hetzelfde hoesje, ook met die bescherming. Oh, ik zie het helemaal voor me. Jullie weten het, ik ben een lekker kleurrijk wijfie. Met lekker veel pastel en weet ik het allemaal. Dus dit hoesje ga ik heel veel dragen. Super blij mee. Ik ben ook echt... Ik vind die zakjes ook echt heel, heel leuk. En dan als vierde heb ik ook deze. Oef, vind ik ook zo leuk. Oh my god, kijk deze. Hoe leuk. Dit doet me heel erg denken aan de MS modecollectie waar ik voor heb geshoot. Die heeft ook deze print. Echt, nou ja, zo'n short print. Maar hoe fantastisch. Ik vind het zo leuk. Ook weer het beschermende hoesje. Maar ook, dit is zo lekker zomer. Zo vrolijk, zo gezellig. Dus ik ben echt heel erg blij met deze telefoonhoesjes. Dankjewel Burga voor het opsturen en voor de samenwerking. Ben je er dus benieuwd naar? Hou zeker mijn Instagram in de gaten. Daarvan gaan jullie dan meer zien. Volg ze zeker op Instagram. Maar kan je ook vanuit mijn Instagram post doen. En ja, ik ben helemaal happy. Ik ben er helemaal happy mee. Dus nogmaals, dankjewel Burga. Nu heb ik wat bij H&M besteld. Gewoon zelf. En dat wil ik even laten zien. Ik ben echt heel erg benieuwd hoe het in het echt is. Maar zoals heel veel weten ben ik echt fan van die grote kragen. Ik draag heel vaak blouses met grote kragen. Nu heb ik ook een jurkje van Naked. Die heeft zo'n leuke grote Scandinavische kraag. Maar bij de H&M verkopen ze die kragen dus los. Echt zo tof. Dus ik zag twee van die kragen op de website. Dus ik dacht, die wil ik bestellen.
Want dan kan ik het ook wat meer in de zomer dragen. Of dan hoef je niet per se een hele blouse onder je outfit te doen. Maar heb je wel dat kraagje. Dus ik heb als eerste een denim versie. En ik draag verder niet heel veel denim. Maar ik denk dat het wel heel leuk kan zijn. Oh ja, heel leuk. Oh, gewoon met een klein knoopje. Kijk, en dat doe je... Ja, ik heb nu niet de trui ervoor aan om het te laten... Oh. Om het te laten zien. Maar een beetje, weet je, dan knoop je dit zo vast. En dan kan je dit boven een trui doen, boven een shirt. Of... Ja, dit vind ik heel leuk. Ik vind deze denim versie ook echt heel tof. Dus dit is dan zo'n... Wacht, ik doe hem heel even vast. Dan kan je even het effect zien. Maar echt super cute. En waren volgens mij rond de 10 euro of zo. Dus ben je ook nog op zoek naar zulke kraagjes? H&M, die heeft ze dus. Maar ik vond dit echt zo leuk. Mijn nagels zijn te lang. Ik krijg het niet eromheen. Ja. Kijk, en heb je dus zo... Het kraagje. Vet leuk. Deze, de denim. Dan heb ik ook een witte. En ik vind de witte kraagjes altijd super chill. Oh, deze is leuk. Kijk dan hoe schattig. Oh, ik vind dit heel leuk. Wacht. Kijk, en deze kan je dan met een lintje... Oh, kijk dan. Boven een leuk topje of zo. Oh, ik vind het... Ik zit even naar mezelf te kijken, hoor. Heel erg cute. Ik ben hier echt heel blij mee. Dus dan heb ik ook deze. En dit zijn gewoon leuke accessoires waarmee je outfit net even wat specialer kan maken. Ja, ik ben heel blij met die witte ook. En dan heb ik nog een blauw tasje. Want ik zag deze. En deze was echt maar 13 euro of zo. En ik dacht, ik vind dit zo'n cute toevoeging. Het is een beetje canvas tasje. Een beetje dat Prada Inspired. Waar Monkey ook weet ik hoeveel tasjes van heeft. Deze in het blauw. Maar hij heeft helemaal zo'n grappige smiley erop. Hoe leuk. En dan deze zo. En deze tasjes zijn gewoon ideaal. Nou ja. En hoe heet het, voor 13 euro vind ik het geen geld. Maar ik vond het met die smiley het heel gezellig maken. Bijna een beetje kinderlijk. Maar ik vond het wel leuk. Oh, die vind ik heel leuk deze. Ja, heel blij mee. En ik ben helemaal into blauw. Ook die naked jurk die ik al een beetje liet zien. Ook in het blauw. Ik ben er helemaal fan van. Dus ja, oh. En er zit dan zo'n leuk dingetje aan. Ik vind dit helemaal gezellig. Ja, heel blij mee. Blij mee dat ik dat zelf heb gekocht. En die kraagjes zijn ook echt ideaal. Dus dat zijn de dingetjes die ik heb gekregen. Nu ben ik echt kapot. Mijn maag is echt overstuur of zo. Ik denk dat ik te veel heb gegeten. Want we hadden lekker HelloFresh en heerlijke pasta. Oh, het was zo lekker. Dus ja, ik ben gewoon een beetje overstuur. Of nee, ik niet. Mijn maag. Dus ik ga lekker op de bank liggen. Voeten omhoog. Verder helemaal niks. Morgen is dus moederdag. Morgenochtend komt mijn broer. Heel veel zin in. Gewoon gezellig. Lekker teuten. Ik ga nog even mijn zus appen of ze ook komt. Want dan weet ik wanneer ik het cadeautje aan mama kan geven. Want we hebben een heel mooi kettingje bij Anna. Nee, niet bij Anna. Bij Anna Luisa besteld. En die wou ze heel graag hebben. Dus die hebben we met z'n drieën voor haar besteld. Dus ja. Ik ben gewoon dom aan het lullen. Meer niet. Ik ga op de bank liggen. Ben er klaar mee. Good morning. Het is vandaag zondag. De 9e. En het is moederdag. Ik heb me klaargemaakt. Ik heb lekker gedoucht. Ik heb lekker gewoon make-up gedaan. Ik moet alleen nog even mijn lippen doen. Ik weet ook niet. Mijn haar heeft het moeilijk vandaag. Maar... Het is gewoon een chille dag. Helemaal gezellig. Het is helemaal lekker weer. Temperatuur is lekker. Dus ik heb geen panty aan onder deze jurk. Ik denk, geen zin in. Ik hoop dat het gewoon echt de hele dag droog blijft. Want dan gaat vanavond wel regenen en onweren en shit. Maar als het verder maar gewoon lekker droog blijft, ben ik happy. Ik heb de nieuwe blousejurk van Naked aan. Ik heb deze ketting. Deze groene met die parels. Had ik die al laten zien? Twijfel of ik die heb laten zien. Van Love the Label.
verder, deze oorbellen zijn van Summer Someday. Die achterste zijn van Safira Jewelry. Deze is ook Summer Someday. Dus dat is een beetje de sieraden. Ik moet echt even wat op mijn lippen doen. En ik twijfel dus qua haar. Want of ik doe een haarband in of zo. Of ik doe lekker mijn knip in. Ik heb geen idee. En verder draag ik mijn nieuwe Crocs. Met hele leuke sokjes van Lovies. Even kijken. Ja. Heel gezellig. Ik krijg er helemaal een beetje Scandinavische vibes van. Dus ik ga er gewoon heel goed op. Ja, en oh my god, de nieuwe banner van YouTube, van mijn YouTube kanaal, staat nu online. Ik ben er zo blij mee. Kim en haar klasgenoot / vriendinnen hebben het zo leuk gedaan en zo tof gedaan. Dus ik ben er echt heel erg blij mee. Ook mijn highlights op Instagram, ik zal het wel even hier laten zien, zijn ook veranderd. En daar ben ik ook super blij mee. Het logo komt er nog aan, maar verder, ik ben... ik vind het zo leuk. Het is zo mij, het is zo wie ik ben. Dus dat vind ik echt fantastisch. Ik ga nu even mijn tas een beetje inpakken, want ik ga eind vanmiddag naar Dylan toe. En ik ga verder geen make-up meenemen. Ik ga morgen waarschijnlijk om 9 uur zit ik alweer in de trein. Dus ik ga dan toch geen make-up op doen. Dus ik hou het gewoon even simpel voor mezelf. Ik moet alleen even dan kleding hebben die ik morgen aandoe. En verder niet heel spannend. Gewoon dat ik kleding... skincare, make-up reiniging en ondergoed heb. Dat is het belangrijkste. Dus dat pak ik allemaal even in. Mijn broer die is er. Is er volgens mij al? Net? Of komt er zo aan? Mijn zus en haar vriendin komen ook zo. Dus gewoon gezellig voor moederdag. Dus het is helemaal een lekker dagje. Oh, dit weer. Ik vind het niet normaal. Benen luchten en bruine. Hoi, hoi. Het begint een beetje een soort ritueel te worden, hè? Dat ik hier vlog afsluit, begin, weet het allemaal. Het is inmiddels maandagochtend en ik ga hier bij de vlog afsluiten. Gisteren super leuke dag gehad. Lekker met mijn broer, mijn zus en de vriendin van mijn zus waren lekker geweest. Super gezellig, heerlijk in de tuin gezeten. Gisteren was het zo lekker weer, het was gewoon heet gewoon. En daarna door naar Almere. Hebben we heerlijk gewoon echt tot 's avonds laat in de tuin gezeten. Lekker gegeten. Gewoon super gezellig. Dus het was echt een heerlijk dagje. Nu op Dalfsen station. Het is inmiddels 11:10. En ik ben aan het wachten op de bus. De bus komt om 10:30, dus ik moet nog eventjes wachten. Maar ik ben lekker gewoon YouTube-video's aan het kijken. Dus ik ga hierbij de vlog afsluiten. Dankjewel voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk vond. Vergeet niet je duimpje omhoog te doen, hieronder te abonneren. Om op de hoogte te blijven van nieuwe video's. En dan zie ik jullie in de volgende week vlog. Doei doei!